echte zeng. Ja. Echte zeng, ook geboren in midden in Maastricht. Kleine Lurenstraat. Dat is echt midden in Maastricht. Midden in Maastricht. De kleine Lurenstraat. Ja, ik heb de Grote Lurenstraat. Weet ik ook niet. Ja, waar moet die beelden stond van, wie het Fons Olterdissen? Help me even. Wat stikt het? Bij de Nieuwenhof. Ja. Nou, die lange straat, daar moeten ze de boel doen. Daar stond nog die beelden. Dat is de grote Ja, Luren. en ook de rechtse straat. Dat is de kleine Luren. Dat is alleen wat naar de Pieterstraat gaat. En daar ben je geboren? Daar ben ik geboren. Hoe lang geleden als ik vroeg me? Morgen 56 jaar geleden. Dus morgen jarig? Ja, de 11e. Dan wordt ze 56 Ik jaar. ben al 56 jaar, ja. Dus, En in Hartje Maastricht geboren? ja. En dan kunnen we overmorgen zeggen, dit is ook nog Wiekerveld. Dit is Wiekerveld. In Wiekerveld Ja. 56 geboren. Is dat in een buurman? Dat is de kleinzoon van de nevenbuurman dan. Oké. Hoe heet jij? Mohammed. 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 Alles goed? Ja. Doe zo. Het is een... is het een leuke mengelmoes, hé? Ja, In Wiekerveld? ja, nu wel, ja. Ja. Nu is Wiekerveld is nu, ja, een stukje rotsiger als wie het een paar jaar geleden was. Een paar jaar geleden was het een beetje, ja. Ik heb vreemde lui wat dan moeten die wat dan een beetje, en twee personen wat dan zeggen een beetje dan die... ja, Terroriseren? Ja, Ja? ja. Ik ga het niet direct terroriseren noemen, maar... Maar sfeerverpesters Ja, eigenlijk? ja. Zo moet voor het zien, ja. Oké. Ja. En hallo. Oh, jongen. Hey, en wat heeft ervoor gezorgd dat het nou beter is? Hebben ze die lui op een gegeven moment weggebonjourd? Ja, Hey. die hebben ze noodgedwongen ergens anders moeten plaatsen. En dus dan weer onveilig. Ja. Ah, Dus, ja, dus maar het dat, blijft probleem... toch, dat is het probleem gewoon voor schuiven van de ene plaats naar de andere plaats. Ja, Ja, ik wil niet zeggen dat het een beetje de overheid ook wel een beetje Jordan is. Hè. En als ze ons een link trekt, op een gegeven moment komt de lui zelf ook nadenken dan. Hè. leg eens uit. Een lijn trekt, dat wil dus zeggen tot ze voor hetgeen wat ze ooit deed, wat ze ook bestraft willen staan. Hè. Dat mensen grenzen op gaan zoeken en Ja, ook... ja. En als ze over de grens gewoon en er gebeurt niks, ja, dan blijft ze over de grens gewoon. Hè. Dan Ja. blijft die grens steeds weer liggen dan. Hè. Ja. Dus, Hoe ben je hier terechtgekomen? ik ben hij terechtgekomen, even denken. Mijn zoon, de oudste is nu 27 en dat is, de jongste is 24 jaar geleden. We hebben hier in de Kolen en Middelstraat gewoond. Ik ben van oorspronkelijk Ravelijn bewoner. Dus ik heb dan mijn ganse jeugd tot aan mijn 21e jaar heb ik in de Ravelijn gewoond, vanaf 2 jaar. Dus ik heb de ganse cyclus van de Ravelijn heb ik eigenlijk metgemaakt gehad. Leg eens uit voor de mensen die dat niet weten. De Ravelijn is de Ravelijnstraat, half Monstraat Maria Bastion. Dat is een heropvoedingsbuurt geweest vroeger. Dat is eigenlijk in de jaren 50 is veel lui wat achterstand hadden, wat onder de letter stond, die wat in de Stokstraat woonden, in de Lurenstraat. En al datgene wat vroeger in de binnenstad woonde, lieggeschalde lui of geen geschalde lui, die worden eigenlijk, dat was een Nederlands project, in een heropvoedingsbuurt geduid. Dat wil dus zeggen, we kunnen een Club Hoeza, we hebben in dit geval wel 104 stuks. En dan kunnen we in het midden kunt er een gebied gebouwd staan, dat is wel de kerk, als de maatschappelijke gedeelte, als de schaal en alles wat eromheen zit. Dat was de opzet gans, maar dat is eigenlijk gans geflopt. En waarom is dat geklopt? En tot de lui zich niet wouden laten leiden. Lui wouden hun eigen leven leiden. Die moet je niet met z'n allen op een kluitje bijeengezet weer. Nee, dat wou niet. Nee, dat wou ze eigenlijk niet. Want dat nee. wordt van bovenaf opgelegd. Ja, dat is een landelijk project geweest en dat is eigenlijk hij als eerste begonnen. En dat zou dan nog in Utrecht. Hoi zo! Ook een aardbewoner van wat ik al van vroeger ken. En dan is dat eigenlijk is dat geflopt daardoor en toen is het ook gestopt. Maar dat is tegenwoordig wel nog altijd bij de PABO een afstudeerproject van. Dus er bestaat ook beschrift en boekjes van. Serieus? Ja, dat is. Hoe werd sticht het? Ja, een beetje een verdiep gehad toch wel. Hè. Dan ga je toch kijken wat is eigenlijk de verloop van hetgeen wat ze zelf als wie ze jong was metgemaakt hebben. En tot wie lang heeft dat geduurd? Want ik zei van ik weer 56. Tot 1982. Het dat zo lang? Ja, tot 1982 is eigenlijk de norm blijven bestaan, maar dat is al hier vroeg in de eind jaren 60 is dat eigenlijk al een beetje gestopt. Ik moet wel zeggen, de maatschappelijk werkers,
die wat ik begeleid, want we gingen vroeger overal naartoe, zowel naar speeltuinen als naar pretparken als op kamp. Dat wordt dan wel geregeld van de gemeente uit door middel van maatschappelijk werkers wat er zaten, lui wat op vrije tijd 's avonds kwamen en die wat dan met de jeugd en probeerden alles te doen. Dus dat worden wel leuke mensen, die maatschappelijke... Ja, daar heb ik alleen maar positieve ervaringen mee. Heb ze dan wel een leuke jeugd gehad? Ik heb misschien wel de beste jeugd van mijn gans Maastricht gehad. Want hier van lui die als ze zeggen boes vandaan komen, die vinden naar Sloes op. Veel hadden nu eenmaal de werken. Ja. En dan had ze de fronten, Boede Speult en Fort Willem vastleggen. Ja, dat was dus gebied dat kostte voor ons leven zonder toffe eigenlijk. Aan de lui ten laste waren. Hoi. Hallo, dames. Lekker gerend? Nee, we moeten nog. Oh, je moet er nog. Sterkte. Het zal wel lukken. En dat was ideaal, hè. Dus, De gast in een draai toen wel gevonden? In ja. die, En we waren allemaal met groepjes van 20, 24 maanden. En dan was er een periode van 2 jaar tussenaan, zeg maar. Tussen mijn broers en zussen zitten ongeveer 2 jaar. En dan had ze ook ieders keer die wat gegroeid waren, die hadden een eigen groep. En die wat weer gegroeid waren, die hadden een eigen groep. En dat bleef allemaal altijd samen. Zo, mijn vrouw is trouwens ook van dezelfde straat, dus veel hebben ze al van zo klein af, kinderen voor ons al. Dus, hoeveel leeftijdsverschil is er tussen dik en die vrouw? 4,5 jaar. Dus er zitten een aantal groepen tussen. Ja, er zat een aantal groepen tussen. En aangezien ik altijd bij hun thuis kwam, want mijn vrouw dat was dan haar broer. Die was wel van die leeftijdscategorie? Deze is even ouder dan ik ben, ja. Deze is 2 maanden jonger dan ik ben. En ja, dat komt ze, dat ging ze altijd bij doen. Dus dan komt ze automatisch ook met een getakt aan. Hè. Dat klinkt wel, maar dat klinkt wel heel gezellig, man. Ja, maar vroeger in de buurt was bijna 70% ging met elkaar. Die draaiden met elkaar en dat is in ieder geval weer van gescheiden natuurlijk. Maar dat had te maken ook met het feit dat het zo'n afgeschermd ding was. Want er had aan de ene kant in, ene kant uit. En dat was echt een aparte groep. Was dat. Een apart stadsdeeltje eigenlijk. Ja, zo moet je het zien. Dat was vroeger de Apachebuurt. Dat is een Maastrichtse naam, hè, Apachebuurt. Apachebuurt? Ja, zoals de Indianen? Ponderosa had ze daar in Vrolleveld. Dat was ook een aparte opvoedingsbuurt. Wist ik dat? Dat wist ik niet. Ponderosa? Ponderosa, dat is een Vrolleveld gedeelte. Dat is noodwoningen worden dat dan. En dan wordt dan ook weer een apart met een moer omheen. Dat noemen ze de Ponderosa-buurt. Dat was vroeger het Lotharingenplein. En daarneven lag dat de Ponderosa. Geweldig, man. Dan kreeg je echt een stukje Maastrichtse historie op de tel. Bossenveld, dat is de Boskai. Dat was ook weer een groep apart. En zo had Maastricht allemaal zijn eigen groepjes. En dat is Maastricht. Hey, maar jij ziet dus wel bijeen gebleven. Ja. Hoe lang kent je elkaar nou? Ruim 40 jaar dan? Ja, zo uit, ik ken haar zo uit als het is, want ze is al geboren. Nee, ze is nog niet geboren. Ze was 1 jaar, is in de week Graagstraat geboren. Nou, 1 jaar was ze bij ons komen wonen. Dus eigenlijk allebei kindjes geboren in het centrum, ja. In het hertje van Maastricht. Ja. In de Apachebuurt terechtgekomen, ja. Ravelijn. Ja. Zo'n jeugd. En wanneer is tussen och dan de vonk overgesprongen in de zin van... want de kwam er aan hoe, zei ze? Ja, eigenlijk wie zien we een jaar of 15 jaar. Dus waar ik begin nog net geen 20. Dus, En wat deed ze in den tijd, Lambert, als ging ze naar de bioscoop met z'n tweeën? Ja, veel wandelen. Verdingen veel wandelen bij ons in de buurt. Dat was het begin, dan moest contact leggen dus met Duitsland. Wandelen? En dan gaan ze wandelen. En later als het gaat beter, gaan ze naar de bioscoop en dan gaan ze met vrienden weg. Gaan ze een caféke in en zo allemaal en dat soort dingen allemaal. Hoe lang heb je gewandeld voordat je uiteindelijk getrouwd ziet? We zijn in 88 getrouwd. En ik ken haar van... We zijn wel eigenlijk samen van voor 81 al. Dus het heeft toch wel een tijdje gedurfd of we toch wel getrouwd zijn. We zijn er eerst samen gewonnen op de Musketruwe, op Malberg. Daar zien we dus samen gewonnen en tot eigenlijk alle bewoners weg moesten. Wat wel vroeger eigenlijk de opstap van de buurt zou afgebroken worden. Dus nu dan historisch monument, onder de monumenten valt dat aan. Hè. Dus dat is een aanzien nu. En zodoende zien we dan langzaam, haar pap die had een beslag gehad, haar mama had een beslag gehad, die ging op haar eigen wonen aan. Haar pap die wordt nog niet uitgeschreven, het mocht er wel. Via een rechtszaak hebben we dat gewonnen, dat mocht er wel blijven zitten. Maar we worden dus toch op zijn eigen gewoon aan. Zien we op zijn eigen gewoon wonen aan, hebben we een flatje gekregen.
Hebben we daar een paar jaar gewoond. Heb ik geruild gehad met mijn zuster, een schoenbroer. Die gingen samen wonen en die heb ik hem zijn woning gepakt. En hier had ik mijn flatje weer gepakt. Zo. En toen heb ik op Malbergen eigenlijk gewoond en toen is het me toch niet eigenlijk bevallen. Dan zien we hier naartoe gekomen, dat is al inmiddels al 26 jaar geleden. Dat is de Hezits. Ja, hier is Kolen aan Millerstraat. En dat waren die ganse hoge woningen, drie verdiepingen boven elkaar, plus in de kelder. Ja, dat was met 3 kinderen op een gegeven moment niet meer te doen. Dan, hè. Dus wie mijn jongste zoon geboren is, zijn we hier naartoe gekomen. Zien ze allemaal het hoes uit? Nee, ze hebben de Valt de Grote Hoes. Oh. Dat is... Hotel Mama is ja, het? Ja, Hotel Mama hing terwijl op Hotel Mama. Hè. Is Serieus? Ja. Mocht erbij zijn, de oudste zoon is kok, die werkt hier vooral aan. Dus middelste zoon die werkt bij de Netcar nu. Jongste zoon die werkt bij Vodafone. 3 jongens. Ja, 3 jongens. Ja, ik had liever een meisje gehad, maar ja, achteraf ben ik toch wel blij dat je een meisje hebt. Wat? Ja, nu de wereld om de heen was. Als ik een jong meisje had gehad, dat ik iedere avond op pad wou te kijken wat zou gebeuren. Dat is... Alles heeft voor- en nadelen, hè? Ja. Tot slot. Ja. Want dat vroegen we net ook aan Ger. Ja? Ger met de Ker. Ger de Prikker. Zoals- Juist. Oké, noemen ze hem Ger de Prikker. Ger is de prikker. Die helpt hij de buurtschoen. Immers als ze hem spreekt, krijgt ze al goede zin. Ja. Want dat is een vrolijke Frans. Ger Daar hebben ze hem Ger Ger is genoemd. altijd, ja. Die vroeg ik het ook al. Hoe is het nou de weg ondergronds loopt? Met de tunnel. Qua wonen is het... de Ros op zich, hè, Ja. is voortreffelijk. Het lijkt me een totaal andere... Ja. Dat maakt ook alles met. Hè. Van begin tot het einde krijg je alles met. Dus Ja, het weent langzaam. Zo moet ik het zeggen. Het is van snel verkeer naar langzamer verkeer gegaan en tot ze een noodband gemaakt hadden. Dus wordt het al een beetje gedrukkelijk verkeer. En nu dat het ondergronds is, toch wel. De merk is nu wel langzaam op verschil. Dus nu zorgt de leuk om wandelen. De rust op zich. Nu is nog wel gebeurd, nog wel veel werkzaamheden. Maar het is een vooruitgang 100%. De rust op zich is al hier geval. Dat maakt hier geval in het leven. Ja, hè? Ja. En daar komt ze pas achter op het moment dat de rust er is. Ja, zo binnen zeggen als het te laat is. Maar oké, nu is de rust al en het is nog niet te laat. De best pas 55. Ja, nog wel. Ja. Morgen 56, man. Hey, leuk dat we even een project kosten Ja, maken. geen geduld. Ik moet zeggen, ik vind, en ik denk dat ik namens ons alle 3 spreek. Ik vind echt een prachtig stukje Maastrichtse historie. Ja, historie, Heeft ze ja. ons cadeau gedaan. Ja,